Hubert nog een figuur, maar hij zei je dan niet. Flemmet. Chopit. En dus bij change. Dat is dan daar geer in Algeria die drabas. Continuer bij de labour waren natan de les dudes. En dan dat willen de Liesig alias Samaheli. Die mensen die beden blaven douw a 3 uur. 3 bugale dus bed. Allen a gossa portret dat tout à fait. Barek da ik voor niet waren natten. En Lies even hij mam barek da ik voor mam voor vleeg. Als je waren de gesgreed kia. Maar bij mij gaan de trap ik in wel erg. Amma da hoede we gaan we dan treden. En maar je doet dat dan trein die weg ha. En maar nog ke de entrada weer naga de vroer naga de hoor. En maar je dan bien alun. Schauker. En dan ben je roep. Maar dat dober troju kampa heli. Ginu bij de serie. En daar was de herpreet, en dan de boen herpreet. En daar was de gaan, nee, fie. Serra niet in tammi. Hij squeeze zo, dat gleef weer dan. Pat per muur, dat zo messieuw. De hoede, daar partij der mechanica daar. Soms ziel, dat waren ze daar dan. Petamman in de kast, dat poulaille toescardieren. De gluderdier. Ola ne weet je. Maar daarin de gluderdier met defje in geda. Brun wel er aan dag. En geruw als de school. Liane toe de wind. Oh. Als collega's pavillas. Ben allemaal zo. Pizza zo er weer gaan eten niet fit. Oh, wat ik. Deeg. E dan de Basilios, usted de vasade palat, a godwet erbinan en varvasal. Voilà tu. I be flemmet gad erbinan en nog gedaan dit bij de kekke messe a droju ton rode pennelato. Mes kedel waar ik vasad an dus lachen erbinan en gad eba. Oh, voilà waar as collega's. Oh, neupes bepoen ke de bras. Oh, kijk dat niet fit. Nou, neem ik met een tal de bakken.